Mijn naam is Nikita. Ik ben van de vestiging Den Haag. Voordat ik naar de UKGR kwam, ik was een heel veel verlegen persoon. Ik had veel jaloezie, ik had veel haat in mijn binnenste. Ik kon niet zelf mijn eigen beslissing maken. Ik was afhankelijk van andere mensen. Toen ik naar Nederland kwam, had ik een uitnodiging gekregen om naar de kerk te komen. Voordat ik hier kwam, ik ging alleen naar de kerk als ik werd uitgenodigd. Dus ik dacht, oké, dit is een andere uitnodiging, dat ik ga bijwonen. En dan zou het gewoon hetzelfde zijn als de andere. Ik ging maanden in de kerk zitten, maar ik was niet echt aan het luisteren of praktiseren wat er werd gezegd. Ik was alleen maar de stoel aan het opwarmen, zeg maar. En het was één moment dat ik ging echt luisteren en wat mijn aandacht trok was toen een pastoor zei over een nieuwe leven, hoe wij met vrede kunnen leven, met een gemeenschap met God. En dat had echt mijn aandacht getrokken, want ik wist dat ik had dat niet in mijn binnenste. Ik was heel leeg en je zag een gezellige persoon, maar ik wist in mijzelf dat ik heel eenzaam was. En ja, ik had mensen om mij heen, maar niemand wist over mijn geheimen, over mijn verslavingen. En dat droeg ik gewoon jaren mee. Er was een moment dat ik echt begon serieus deel te nemen. En heb ik gehoord over de Heilige Geest. En ik wilde meer van dat weten. Ik werd geïnteresseerd daarin. En Vasten van Daniels kwam. Ik heb deelgenomen. Maar ik was altijd gefocust op de fysieke dingen. Ik had heel veel theorie, zou ik zeggen, gehoord over hoe wij moeten doen. Afstand nemen van televisie en social media. En dat was ook een strijd, maar daarna wordt het wel, zou ik zeggen, makkelijk om te doen. Maar ik was altijd bezorgd over de fysieke dingen. Hoe ik moet aankleden en hoe ik moet gedragen, maar nooit in mijn binnenste. En elke keer dat ik zocht, ik was meer bezorgd over het uiterlijk. Totdat ik in mezelf realiseerde, oké, ik ga vasten van Daniels in en uit en ik ben nog steeds hetzelfde, want ik ben niet echt aan het loslaten van wat ik jaren droeg, mijn geheimen, mijn verslavingen. Ik droeg dat nog steeds mee terwijl ik was aan het zoeken en ik had dat niet echt aan God gegeven. En toen ik dat echt realiseerde, begon ik meer in mezelf te graven. Oké, er was een periode dat ik was aan het zoeken. Mensen om me heen hadden ervaringen met de Heilige Geest gekregen, ik niet. En dan werd ik bezorgd. En dat was ook meer een druk op mezelf, een onnodige druk, zou ik zeggen, op mezelf. Dat ik met haast moet zoeken of mijn intenties was niet goed, zou ik zeggen. En zo ging ik verder. Maar elke keer dat een moment kwam om te zoeken, begon ik meer in mezelf te kijken. Wat meer moet ik loslaten? Welke gedachten moet ik loslaten dat ik niet had opgegeven? Of mijn haat tegen bepaalde mensen, dat ik hun niet kon vergeven. Dus ik begon gewoon echt in mezelf te gaan kijken. Wat moet ik echt geven aan God, dat Hij mij kan vervullen met zijn geest. En hoe meer ik dat deed, hoe minder ik hoefde niet te kijken naar anderen, want ik was zo bezig met mezelf. En er was een vaste van Daniel dat ik had deelgenomen en ik was heel serieus. Dat was echt de meest serieuze vaste dat ik had gedaan, want ik was echt besloten om mijn best te geven. En de hele 21 dagen had ik mijn volledig best gegeven, alles gedaan. Ik werd bepaalde voorstellen gedaan met gewoon 3 uur 's ochtends opstaan, om de 3 uur bidden. Want ik hield echt van slapen, dus dat was ook een offer voor mij. Dus persoonlijke offers heb ik gedaan met God. En de laatste dag van de vaste kwam en ik had hem nog steeds niet ontvangen. Maar ik wist in mijn binnenste, oké, ik ben echt mijn best aan het geven. En ik wil meer van hem weten, wat moet ik nog meer geven. Totdat ik realiseerde dat ik niet echt geloofde dat ik hem kon ontvangen. Want ik was echt afhankelijk van de fysieke dingen, wat ik deed. En het is meer dan dat. Ik moest echt geloven dat ik hem echt kon ontvangen. En dat had ik...
had ik niet echt geloofd. En toen ik dat realiseerde, er was een punt dat ik besloot om de vasten opnieuw te doen. En dan zei ik, oké, dit keer gaat echt beter zijn. Nu begrijp ik. En ik herinner me, het was op een middag, de dag na de vasten. Ik besloot om het opnieuw te doen. En ik ging echt zoeken in de middag. En ik had echt me alles gegeven. Ik was zo in een put dat ik had al mijn gedachten, mijn verslavingen, de mensen die ik niet kan uitstaan. Ik had dat ook gegeven. Ik had gewoon mezelf gegeven. Ik had niks meer. Ik had niks meer te geven. Ik moest zelf vragen aan God, wat meer moet ik doen? En ik was heel bewust over mijn omgeving, wat ik was aan het zeggen. En op dat moment toen ik was aan het zoeken, ik had echt bevestiging gekregen met zo'n zekerheid, zo'n vrede, dat oké, dit is hem. En toen dat gebeurde, ik was nooit meer hetzelfde. Ik had nu meer, hoe zeg je dat? Geloof in mezelf, zelfvertrouwen. Ik was niet meer afhankelijk van mensen, hun meningen. Ik deed alles met God. En dat is genoeg voor mij. En nu nog steeds zijn er moeilijke momenten, strijden, zeker. Maar door elke strijd kom ik sterker uit. Dus ik weet dat met hem alles zal goed komen. En voor deze vasten van Daniel ben ik nog steeds aan het strijden. Ik ben nog steeds meer aan het geven wat ik moet geven. En ik ga zeker doorstrijden, want de overwinning zal zeker van mij zijn.